Praise God. Loof God. Hallelujah. Amen. Amen. Father, we bless you Vader, wij today zegenen u for vandaag the grace voor de gratie you have released upon us. die je op ons hebt gelaten. Because you are about to do something new today. Want u gaat iets nieuws doen vandaag. Today is the fifth day, Lord. Vandaag is de 5e dag, It's a day Heer. of grace. Het is een dag van gratie. Father, today we are looking forward to your breaking every generational obstacles Vandaag gaan wij kijken tot u breekt tot elke generatieproblemen by your grace door uw and your gratie mercy en uw and genade. bring us into the place of rich fulfillment. Gaan wij ons tot de plaats brengen voor Father, volledigheid. anyone that agrees with me today, Vader, iedereen die akkoord gaat met mij let it be vandaag, so for them. laat het zo zijn voor There is hen. abundance of Er mercy. is een overvloed van Thank you for genade. the mercy. Dank u voor de In genade. Jesus' name we pray. In Jezus' naam heb ik I have gebeden. no power of my own. I have no power of my own. I confess to you, Holy Spirit of God, I have no power of my own. I have no power of my own. I have no power of my own. I confess to you, Holy Spirit of God, I have no power of my own. At the cross, when I first saw the light, and the burdens of my heart rose away. It was then by faith I received my sight, and now I am happy all the way. Father, I thank you for Jesus. Vader, ik dank u voor Jezus. If not for Jesus, where would I have been today? Als het niet voor Jezus was, waar zou ik It's a dan zijn question I vandaag? go on asking myself day and night. Het is een vraag die ik mij dag en nacht blijf stellen. Because when I look at what Jesus has done for me, Als ik kijk wat Jezus voor mij heeft because gedaan, all powers belong to him, elke kracht behoort tot hem. I thank you, my Father. Ik dank u, mijn In Vader. Jesus' name we In pray. Jezus' naam We're hebben wij going to do gebeden. quite some praying today. Wij gaan gebeden doen vandaag. So I'm going to move with speed. Dus ik ga met snelheid I will bewegen. beg you, when it's time to read, I will just read. You know, you let me just read, and then I think Joyce is also translating now. I saw her do that yesterday. So that gives me speed just for today. Today, because I want to do some praying today. As to believe, praise the Lord. Loof de Amen. Heer. So I want to talk about how God's mercy can end generational curse. Ik wil proberen praten over hoe Gods genade generatieproblemen kunnen How breken. God's mercy can end generational curse. Hoe Gods genade generatievloeken kunnen There have beëindigen. been so much discussion about generational curse. Er is zoveel discussie over Many generatievloeken. Christians don't believe in it. Vele christenen geloven er niet But in. God proved to me from the scripture that it exists. Maar God bewees tot mij dat het bestaat. But how can that happen? Maar hoe kan dat gebeuren? He said when a curse is placed, Wanneer een vloek geplaatst wordt. evil spirits are set in motion to enforce the curses. Slechte geesten hebben emoties erop gezet om die vloeken erop te zetten. If a curse is legitimate, Als een vloek gelegitimeerd is, angels give way for the evil spirits Engels- according to spiritual laws. engelen hebben een weg gemaakt To om de play. slechte geesten erop te laten komen. God is the father of all spirits. God is de vader van alle geesten. Hebrew 12 verse 9. Hebreeën 12 vers 9. God is the father of all spirits. God is de vader van elke He says, geest. furthermore, we have had fathers of our flesh which correct us, and we gave them reverence. He says, shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirits and live? It means that spirits, the Father of all spirits, is God himself. Now,
If you look at Psalm 82 verse 1. Als je kijkt naar Psalmen 82 vers 1. Psalm 82 verse 1. Psalmen 82 vers 1. It says that God standeth in the congregation of the mighty. He judgeth among the gods. Hey. You see, the problem with Christians is that we read the Bible, we do not discern the miracle, the mystery behind the oracle of the word. Het probleem is dat de mensen de Bijbel wel lezen, maar wij gaan het mysterie van het woord niet begrijpen. You see, it is the truth that you know that will set you free. Het is de waarheid waarvan je weet dat het u zal vrijzetten. The Bible says, my people perish for lack of knowledge. De Bijbel zegt, mijn mensen vergaan door een tekort van kennis. He says, God standeth in the congregation of the mighty. God staat in de samenkomst van de machtigen. He judgeth among the gods. Hij oordeelt tussen de goden. It is only the mighty that holds you captive. Het is alleen de machtigen die u gevangen houden. He talked about delivering you from the jaw of the mighty. Zij gaan u misschien bevrijden van een job die machtig and of is. the terrible. En van So het when verschrikkelijke. God make a curse on you, Dus wanneer God put a curse on you. een When zaak the zet op mighty jou, put a curse on you, wanneer de machtigen een vloek zetten op jou, God. alleen God, Who is the father? He is the father of spirits. wie de vader van de geesten And is. he judges, he sits as a judge Hij zit zoals hij oordeelt in the congregation of the gods. in de samenkomst van de Only goden. his mercy Alleen zijn can genade overrule. kan het overregeren. Look, men can pray, shout, and do everything. If the mercy of God is not released, you can still be bound. Mensen kunnen bidden en alles doen, maar als de genade van God niet is vrijgelaten, kan u nog steeds His vastgebonden decision is zijn. final. Zijn beslissing is finaal. And he does as he pleases. En hij doet zoals het hem pleziert. Curses can move from one generation to another Vloeken kunnen van generatie tot generatie and can gaan. only stop by the mercies of En God. kunnen alleen maar gestopt worden door de genade van Through God. restitutions, Door persecutie, anointing zalving of faith of geloof in God. in God. Several people are laboring under curses. Zoveel mensen zitten onder vloeken. I was one of those who labored under curses. Ik was een van diegenen die onder de vloeken Till lag. the Lord broke them from me. Tot de Heer ze gebroken heeft van And I mij. never stopped praying En ik ben nooit gestopt met and te asking bidden. God, En peradventure there are some others that should be broken. En gevraagd aan God, want er zouden misschien andere gebroken moeten Some people worden. are running under what I call concurrent curses, several from one part to another. Sommige mensen gaan van de ene tot de andere vloek But over. they are not aware of it. Maar ze zijn er zich niet van bewust. Curses can move for generations upon generation. Vloeken kunnen van generatie tot generatie Let me gaan. show you a curse that existed that moved for over 14 generations. Laat mij u een vloek zien die over 14 generaties is And gegaan. that is in Joshua 6, En dat is in Joshua 6, verse 26. vers 26. Joshua cursed a land. Joshua heeft een land And vervloekt. Joshua, he cursed Jericho. Joshua vervloekte And Jericho. Joshua adjourned them at that time, saying, cursed be the man before the Lord that raised up and built this city Jericho. He shall lay the foundation thereon on his firstborn, and on his youngest son shall he set up the gates thereof. Now, the question I ask is, De vraag die ik stel is, what has this firstborn and the youngest son done? Wat What heeft have de- they done? They had been cursed even before they were born. Wat heeft de eerste geborene Oh, en de jongste geborene gedaan? Zij zijn al vervloekt nog voor zij geboren werden. Some people tell me, what did I do? No, you don't need to do anything to suffer from a curse. Curse can move from father to son and to grandchildren if there is no revelation to break it. Je moet niet iets gedaan hebben om een vloek tot jou te laten komen. Een vloek kan tot jou komen door generaties, als je I het niet didn't say breekt. this. It is the scripture that said it. Het is het geschrift dat dit Now, zegt. over 1400 years later, Over look at what 1400 happened. jaar later, zie wat er Look at what gebeurd happens. is. Zie In wat er First gebeurd Kings. is. In Eerste In Koningen, First Kings, in Eerste Koningen 16, 16, in First Kings, Eerste Koningen 16, 16, from verse 30, van vers from 34. 34. In his days did Hiel the Bethelite build Jericho. He laid the foundation thereof in Abiram his firstborn, and set up the gates thereof in his youngest son, Segub, according to the word of the Lord, which he spoke by Joshua, the son of Nun. These two children did not do anything wrong. Deze twee kinderen hebben niets fout gedaan. They did not commit an offense. Ze hebben geen verdediging It is gezet. just that there was a curse. Het was gewoon een vloek. That whosoever rebukes the city Dat wie dan ook die de city, was going to de stad lose ging his first and opbouwen, his last ging child. zijn eerste en zijn laatste kind Oh, verliezen. malabaseke na madababa. Yeah, your eyes been opened. Zijn uw ogen nu geopend? Do you know you can be innocent yet you're suffering? Weet u dat u onschuldig kan zijn, maar toch zal u lijden?
Oh, my good friend, Reverend Oyo, he's going to be with the Lord now. He wrote a book, Innocent but Suffering. Een goede vriend van mij die met de Heer is nu, heeft een boek geschreven, onschuldig maar lijdend. So those of you asking, oh, how can I be under generational curse? It is possible. Maar degenen die zich afvragen, hoe kan ik onder een generatievloek zijn? Het is mogelijk. Can I tell you, can I just create a scenario for you? Kan ik u een scenario laten zien? Let's assume your ancestors. Laat u We are slave voorstellen, traders. uw voorouders, wij zijn And then they slaven. take a slave. En zij gaan een slaaf nemen. And because a king has En died, door een koning die gestorven and is. they bury the slave alive with En the ze gaan king. de slaaf begraven met de Do koning. you think that slave will just die without causing your generation? Denkt u dat deze slaaf zal sterven zonder een vloek te zetten op jouw generatie? And things happen. En dingen gebeuren. Men have done things that brought curses on their generation. Mensen hebben dingen gedaan die generatievloeken hebben gezet. And the children are suffering. En de kinderen zijn ervan aan het And they lijden. have no clue that could be the cause. En ze zijn zich er niet van bewust dat dat een vloek kan zijn. Whether Europeans, Americans, or Africans, or Asians, look, I live among the Europeans and I see causes happen. In fact, nobody need to tell me that there's a cause in this family. Welke nationaliteit u ook heeft, ik leef onder de Europeanen en ik zie dat gebeuren. You will see the pattern from father to son. A father is an alcoholic at the age of this. At the son at the same age is an alcoholic. The third child, the next generation at the same age, an alcoholic. Sometimes things happen specifically at particular time. U ziet een patroon. Het vader is een alcoholist en op dezelfde leeftijd zal die zoon ook een alcoholist And you worden. want to tell me it's by chance? En je wilt vertellen het is bij kans? Let me prove another case. Laat mij een andere zaak bewijzen. Jacob caused Reuben his first son. Jacob heeft zijn Rubens In eerste zoon Genesis geroepen. 49, In Genesis verse 3 to 49. 4. Van vers 3 tot 4. Genesis 49. Genesis 49. Look at a man cursing his son. Kijk naar een man die zijn zoon heeft vervloekt. Parents that curse their children, be careful. Ouders die hun kinderen vervloeken, wees voorzichtig. He said, Reuben, he said, thou art my firstborn, my might and the beginning of my strength, the excellence of dignity and the excellence of power. This was what the young man was to enjoy. His generation was to enjoy power and excellence and dignity. Look at the next verse, verse 4. He said, unstable as water, thou shalt not excel. A man telling his son, thou shalt not excel, because thou wentest up to thy father's bed. Then defilest thou. He went up to my couch. The father said, thou shalt not excel. And according to scripture, Reuben never excelled. Reuben heeft nooit geslaagd. Reuben never excelled. Reuben heeft nooit geslaagd. Several things can lead to curses, Vele dingen kunnen tot vloeken leiden. but the vervloekingen leiden. mercy of God can break them. Maar de genade van God kan ze breken. As you place a demand on God through his word, Als je een vraag stelt tot God door zijn woord, through repentance and restitution, door berouw en restrictie. and believe it. En het erin And geloven. believe it. En geloven. And believe it. En You see, geloven. the problem is that many people are free from curses, but they do not believe it. So the demons continue to implement the curse because you're ignorant. Vele mensen hun vloeken zijn verbroken, maar zij geloven het niet. En dan zal de duivel er nog meer op zetten. See, demons are legalists. Demonen zijn When they legalisten. know you're ignorant, Wanneer ze weten dat u they onschuldig can bent. continue to implement the curse. Zij The zullen curse, verder gaan met de zoeker op ze even zetten. when they have no right. Zelfs wanneer ze het recht niet Oh, hebben. malabalabalabarabakarakata. That's why you see many Christians, they go through deliverance. They say we are free, but they do not believe it. They do not enforce it. So the demons have free day. Daarom zijn er veel mensen die worden vrijgezet, maar zij geloven het niet. En daarom heeft de duivel een vrije weg. Can I declare to somebody here Kan ik today verklaren tot iemand hier vandaag? that if you will just believe, Als je het gewoon gelooft. today you will be set free completely. Vandaag zult u volledig We are vrijgezet gonna worden. pray. Wij gaan bidden. But at first I want to give you 3 cases, simple ways where you can break generational curse. So simple. Maar ik wil u 3 zaken laten zien hoe een generatievloek kan breken. Please take your paper and your pen Neem uw papier en pen and take note of these 3 things I'm en about neem to say. nota over deze 3 dingen die ik ga zeggen. Please, if you are online Als u online bent and you love the Lord, en u houdt van de Heer you really love Jesus, en je houdt echt van Jezus, can you be my co-evangelist today? kan u mijn co-evangelist zijn Help me vandaag? share. Help mij te delen. Share to at least 10 people. Deel tot op zijn minst 10 personen. If you're on YouTube, you can just share on the YouTube and it goes straight to WhatsApp. You can share to 10, 20 people. Als je deelt op YouTube, je kan het in WhatsApp delen en je kan het tot 20 mensen If delen. they dan. can't join now, they can watch it tomorrow. Als ze nu kunnen vergezellen of ze
kunnen het morgen And bekijken. you might just be saving somebody's En life. je mag misschien iemands leven redden. Praise God. Loof God. Number one, Nummer how één. to break generational curses. Hoe generatievloeken breken. Number one, Nummer 1. ask God for revelation of the cause of the curse. Vraag aan God voor een openbaring van de vloek van de vloeken. And ask Him for instructions on how to break it. Vraag hem voor instructies voor hoe je het moet breken. There was a day I was praying, Er was een dag dat ik aan het bidden was. and the Lord showed me En de Heer toonde mij the gods that my ancestors worshipped, de goden die mijn voorvaders aan het aanbieden waren. and gave me the name of that thing, En gaf mij de naam van dat ding. and told me where it was, where the altar was set in the big En house. vertelde mij waar het altaar stond in het grote huis. Without a clue, Zonder het bewust te I zijn called my cousins, heb ik mijn neven and I asked them, gebeld. do you know such a name and such a deity? En They ik- say, yes, it exists. Ik vroeg hen, ken je zo'n naam? En ze zeiden, ja, het bestaat. And the Lord told me how to break myself from En it. de Heer vertelde mij hoe ik er mezelf van moest breken. At the appointed time, Op de uitgepunte dag others will be taken care of. zouden anderen ervoor As zorgen. God gives me instruction. Als God mij instructie So be geeft, patient, don't worry. Time is Dus coming. All of wees- you, everyone. God will take care of it. wees Praise geduldig, God. de tijd zal komen. God zal ervoor zorgen. So God can give you an instruction. God kan u een instructie I give you an geven. example from scripture. Ik geef u een voorbeeld van geschrift. 2 Samuel 21, 2 Samuel 21, from verse 1 to 7. van vers 1 tot I want you to 7. be patient. I'm going to read it. Ik wil dat je geduldig So that bent, you want can ik zal het understand lezen. it. Zodat u het mag He begrijpen. said there was a famine in the days of David, 3 years, year after year, and David inquired of the Lord, and the Lord answered, it is Saul and his bloody house, because he slew the Gibeonites. In fact, let me just stop here. I don't want to read further. You can read the rest yourself. U kan zelf Nou. de rest lezen. There was famine. Er was hongersnood. Year after year, Jaar na jaar, David suspected a curse, David verwachtte een and he vloek. went to the Lord. En hij ging naar And de the Lord Heer. told him, En de Heer vertelde yes, hem, there is a reason for the curse. ja, er is een reden Nou. voor de vloek. See, curse can never happen except there is a reason for it. Vloek kan nooit gebeuren tenzij er een reden voor is. The Bible says curse without a cause cannot De hold. Bijbel zegt vloek zonder vloek kan niet tot stand If komen your hands are blijven. clean and somebody curses you, laugh at him and go, Als no uw handen problem. schoon zijn en er gaat een vloek op u gezet worden, kan je ermee But if your lachen. hands are not clean, Maar als uw handen niet a mooi curse zijn, can hold. een vloek kan stand So I want you to houden. pray now. Dus ik wil dat u begint I bidden want nu. you to pray. Ik wil dat u bidt. Say, Father, Zeg, Vader, show me the origin of this obstacle in my toon mij de life. origine van het obstakel in mijn leven. And show me what to do. En toon mij wat ik moet And show doen. me what to do. En toon mij wat Show ik me moet what to doen. do. Toon wat ik moet doen. Father, I Vader, pray in the name of ik bid Jesus. in de naam van Show me Jezus. the origin of any curse in my Toon mij de life. origine van elke vloek in mijn Show me leven. what to do Toon mij wat ik moet to doen break that curse. om deze vloek te breken. God reveals to redeem. Heer, laat het zien en vrij. Revelation belongs to God, Openbaring behoort tot God. and He gives to whoever that asks En Him. hij geeft tot wie het ook You vraagt. may be shocked this night. Je mag gechoqueerd zijn deze God may nacht. visit you in your God dream mag u bezoeken in jouw and might dromen. show you a clear picture of what had En happened, een duidelijke foto laten zien over wat er and may gebeurt. show you what to do, En hij zal u tonen wat je moet doen. and may just show you what to En do. God zal u tonen wat I je moet doen. prophesy today, Ik Lord, verklaar vandaag, that Heer, God is going to help you. dat God u zal helpen. Father, show mercy. Vader, toon genade. Show people revelation. Toon mensen Show them openbaring. what to do. Toon ze wat ze moeten doen. God may ask you to do restitutions. God zal persecuties doen. Please do restitutions. Alsjeblieft, doe het. God may ask you to do anything. God mag u vragen om alles te Please doen. do it. Alsjeblieft, doe In the het. name of Jesus. In de naam van Jezus. I remember our daddy, Pastor E.A. Deboyesh, told us a story a while ago. Ik herinner ons, onze papa, generaal overziener, heeft een verhaal verteld lang He geleden. said there was a man who was cursed. There was a curse in a family, and the curse was as far as this person eats rice, Er was een vloek op de familie en zover dat die persoon rijst at, that person was going to have problem. dat die persoon problemen zou hebben. And this person was having problem upon problem. En die persoon had de ene probleem na de Till one andere. day, Tot op een dag. This guy went to God. Deze mens ging tot God. I hope I'm getting the story exactly, but I'm trying. Ik probeer dit verhaal juist te vertellen. So he went to God, Hij ging naar God. and God told him. En God vertelde He hem. said that there was a curse in your Hij family zei, er is een vloek in jouw familie by reason of rice. door de reden van rijst. So and then the guy went to the people that made
contemplate the curse and they confirmed it. En dan het ging naar de mensen die de vloek hebben gezet And en it zij was bevestigden. broken. En het is So gebroken. even if it was not broken and that guy never ate rice, that curse wouldn't hold. Zelfs wanneer het niet gebroken werd en hij zou geen rijst meer eten, zou die vloek nog steeds stand houden. Some of us are suffering Sommigen van ons lijden, even though we're innocent. maar wij zijn onschuldig. Why? Waarom? Satan has a legal right. Satan heeft het legale recht. And God will not stop En him God zal hem niet stoppen, except you cry for mercy. tenzij je uithuilt voor Let's genade. look at number 2. Laten wij kijken naar nummer 2. Proclamation through kingly anointing. Proclamatie door koninklijke zalving. When a man of God that operates under kingly anointing Wanneer een man van God opereert onder koninklijke zalving, comes in contact with you, komt in contact met jou. by the anointing he can decree. Door de zalving kan hij akkoord He gaan. can break the curse. Hij kan de zoek But verbreken, you must agree with him. maar u moet akkoord gaan You met must hem. believe it. U moet het If you geloven. don't believe it, Als u het niet gelooft, the demonic agents, though you are free, but might continue to exercise the authority over de your life. demonische agenten zullen verder gaan met hun autoriteit uit te oefenen. This is not done through ordinary prayer. It is done. This is when men who understand God, Dit wordt who niet gedaan understand authority, door gewoon gebed. and such men make demands. Maar dit wordt gedaan door mensen die autoriteit begrijpen en die er naar I was vragen. listening to evangelist Omar Pai, and he said, "God, today I demand." Oh Ik luister naar deze evangelist en ik zei, I want to help vraag. somebody today. Ik wil iemand helpen But vandaag. let me show you a case from the Bible. But Maar laat adventure you doubt me. Laat mij een zaak van de Bijbel laten zien, want misschien zou u twijfelen. Deuteronomy 33 verse 6. Deuteronomie 33 vers 6. There is such power of God in Er this is altar. zulke kracht van God op dit altaar. Leboso panashke branea. Lisu brana kotushka branaya. Lesubre nikena supata. You see there? He said, Moses, at a point, saw how Reuben was suffering, how Moses Reuben op een was punt. cut short, how Reuben never lived long, the people from the descendants of Reuben. And he said, let Reuben live and not die. And let his men be, and let not his men be few. In one sentence, in one full sentence, In één vonnis. hey, Yagada, Moses was able to reverse the course Mozes was in staat om de vloek te vernieuwen of Jacob. van Jacob. The curse of the patriarch was what? De vloek van de Was what? was wat? Was what? Was wat? Reversed. It Vernieuwd. was reversed. Het was vernieuwd. Today I want to stand in the name of Jesus. Vandaag wil ik staan in de naam van By the Jezus. authority of the Holy Ghost. Bij de autoriteit van de By Heilige the Geest. power of the Holy Ghost Bij de upon me. kracht van de Heilige I Geest op exercise mij. the kingly anointing over your Ik ga life. de koninklijke And I zalving op declare, uitoefenen op uw I leven. say in Jesus' En ik name, verklaar, ik zeg in today Jezus' naam, the vandaag, curse is broken. de vloek is gebroken. May you not die. Mag u niet May your sterven. men not be few. Mag uw mensen niet meer weinig We zijn. command the angelic, the demonic forces that are operating in your life. We command them to cease to operate in the name of Wij Jesus. vragen de demonische krachten om weg te gaan in de naam van Say, Jezus. Father, Zeg, Vader, I take mercy today. ik neem genade Say, vandaag. Father, Ik neem I genade. receive your mercy today. Zeg, Vader, ik ontvang uw In the genade name of Jesus. in de naam van Jezus. Finally, number 3. Ten slotte nummer 3. Why am I rushing it? I want us to pray. Waarom ga ik snel? Omdat ik wil bidden. We're going to pray prayers today that you know that you've prayed. Wij gaan gebeden bidden, Not zodat too u weet dat u long, gebeden hebt. but powerful prayers. Niet te lang, maar zeer krachtigvolle Number gebeden. 3 and the Nummer last. 3 en de laatste. The instrument of the salt De instrumenten van de zout. and the word. Somebody will say, Pastor Mark, you have come again. What has salt got to do with generational deliverance? Wat Let me heeft show you. zout te maken met generatiebevrijding? 2 Kings 2 verse 19. Tweede Koningen 2 vers 19. The prophet came to a land. De profeet is tot een land gekomen. I'm going to do 19, 20, 21, so get that ready. Ik ga 19 tot 21 The doen. people came to the prophet. Mensen kwamen naar de profeet. The men of the city said unto De man van Elisha, de stad zei toch he tegen said, behold, Elisha, I pray thee, the situation of this city is pleasant, as my Lord seeth. He said, but the water is, no, that's bad. And the ground is barren.
Now, do you know this land? It is Jericho. Kent u dit land? Het is Jericho. If you read a verse before, Als je een vers hiervoor it leest, was Jericho he was talking about. het was Jericho waarover hij He said praatte. there was a curse on Jericho. Er was een vloek op Jericho. And look at verse 18. Kijk naar vers 18. And when they came again to him, he tarried at Jericho. He said unto them, did I not tell you not to go? Now he was at Jericho, Hij was in Jericho, the cursed land, het vervloekte the land. land that Joshua cursed. Het land dat Joshua heeft Now, vervloekt. let me show you the deliverance of Jericho. Laat mij u de bevrijding van Jericho zien. And may God treat you like Jericho today by bringing deliverance in Jesus' Maar name. God u behandelt zoals Jericho vandaag door bevrijding in Jezus' The naam. prophet is here to declare by the power of the crews and the salt De profeet is hier om te verklaren tot het zout and the word of God. en het woord van God. Let's go to the next verse. Laten wij gaan naar de volgende vers. Verse 20. Vers They told 20. him that the land is barren. The water is not good. Did you know what he did? Weet u wat hij gedaan heeft? He said, bring me a new cruise. Now, a cruise is a container. Een cruise is een Now, in container. those days, their containers were made with clay. Now, this signifies the human body. Het laat het lichamelijke lichaam And he zien. said, put salt therein, Zet and they zout brought erin. it to him. En ze brachten het naar hem. Now, and look at verse 21. En kijk naar vers 21. And he went forth into the spring of the waters, Dus and he cast the salt in there and said, thus says the Lord, I have healed these waters. There shall not be from hence any more death or barren. Something is about to happen for somebody. iets gaat er gebeuren voor iemand. Now, but you need to understand what the salt means. Maar u moet begrijpen wat het zout The betekent. salt is a born again Christian. Een zout is een teruggeboren The Bible christen. says in Matthew De 5:13, Bijbel zegt in Matthäus he says you are 5:13. the salt of the earth. U bent het zoutje van de aarde. So today, Dus vandaag can I declare to you, kan ik verklaren tot jou. any true born again Christian, Elke echte nieuwgeboren christenen. and you are the clay and the salt. En u bent het A klei en new het man. zout. If Een you nieuwe see, mens. some versions say, bring me a new cruise. Sommige versen zullen Which has zeggen, not neem mij been used before. een nieuwe schaal. For we are the new creatures. Want wij zijn nieuwe And we are the creaties. salt of the earth. En wij zijn het zout van Can de I wereld. prophesy and tell you one truth? Kan ik verklaren en u een not waarheid prophecy. vertellen? Well, it's prophecy. The word of God is prophecy. Can Het I woord give van God is you profetie. can I give you a revelation? Kan ik u een openbaring laten zien? Any true born again Christian Elke echte opnieuw geboren christenen with the word of God met het woord van God and believe in it en erin gelooft, can break any generational kan curse. elke generatievloek You can break verbreken. the curse of Je barrenness. kan een generatievloek van You can break the curse of onvruchtbaarheid nothingness. en tot nietsheid breken. If you are truly born again, Als u echt if opnieuw you are geboren truly the bent, salt of the earth, als u echt het zout van de if you are wereld not bent, those Christians that play around with sin here and there, als u niet een christen bent die gewoon in de wereld met zonde pleegt, God showed me that. God heeft mij dat But he getoond. didn't just come. Maar hij is niet gewoon He said, gekomen. thus says the Lord. Hij zei, toch zegt de So Heer. now I'm going to you. You are going to be the one to bring deliverance to your family. U gaat degene zijn die bevrijding gaat brengen naar uw familie. You're going to be the salt upon the waters. Je gaat het zout brengen naar het And the water. water mean the people. En het water betekent niet So de you mensen. single-handedly shall bring deliverance to your Dus family. u zal ten tweede de bevrijding kunnen geven aan uw But familie. you must stand by faith. Maar u moet staan met You must geloof. confront the curse. Je moet de vloek You must confronteren. reverse it. Je moet het You vernieuwen. must heal the land. Je moet het land With your duwen mouth. met uw mond. You must be the salt Je of moet the het zout earth. zijn op de You wereld. must speak the word into the Je situation. moet het woord spreken in de situatie. But how can you do that? Maar hoe kan u dat You doen? must first become a salt. Je moet eerst zout We are worden. about to pray. We gaan bidden. But you know why I want to do something now? Maar ik wil iets doen nu. I pity those who are in this program but they are not salt. Ik heb medelijden met degenen die in dit programma zijn, maar zij zijn het zoutje niet. You're helpless. U bent hulpeloos. Because you cannot do any change. Omdat u niets van verandering kan doen. When they put you in the water, nothing will happen. Als u u in het water zet, er kan niets So gebeuren. first I want you to become a salt. Dus eerst wil ik dat je het zoutje How wordt. can you become the salt of Hoe the kan u earth? het zaadje van de wereld By worden? accepting Jesus Door Christ. Jezus Christus te So that you aanvaarden. can be a new man. Zodat u een nieuwe mens And the mag new worden. man is the salt. En een nieuwe mens is het The new zoutje. man is the salt. Een nieuwe mens is The het new zout. man is the salt of the Nieuwe earth. mens is het zout. And when you put the salt in the water En of wanneer u Jericho, het zout van de water van there will Jericho be zet, healing. zal er genezing zijn. Do you believe me? Gelooft u That mij? today,
Bij vandaag. Barrenness is broken. Today. Onvruchtbaarheid is gebroken. Today. Vandaag. If you will follow me Als u mij wil and volgen follow the word, en het woord I will wilt bring in volgen, prayers. zal ik u gebeden brengen. Delay will be broken. Dus de vertraging zal gebroken Nothingness will be worden. removed. Vruchtbaarheid zal verwijderd please, worden. if you're following me, please, Als u can mij you volgt, write amen? kan u Can een you amen type typen? amen? Kan u amen typen? Can you say it shall be so? Kan u zeggen het zal Can zo you say it shall zijn? be so? Zeg het zal zo Amen. zijn. Amen. It means you agree with me. Dat betekent dat u You akkoord agree gaat with the met mij. word that God is U gaat bringing. akkoord met het woord dat God brengt. You're not born again. U bent nog niet opnieuw You're geboren. not a follower of Je bent Jesus. geen volger van Jezus. No problem. Geen probleem. In 1 minute you can become a salt. In 1 minuut kan u het zout I can worden. bring you to Ik kan u Jesus. tot Jezus brengen. I have the authority to bring you to Ik heb Jesus. het autoriteit om u tot Jezus Because te he said brengen. to me, go ye and make fishers. He said, go ye and fish for men. Want hij heeft gezegd, ga en ga vissers van mensen maken. Now, if you want to become a salt, Als u het zout wilt worden. the salt of the earth, Het zout van de aarde. can you say this prayer after Kan u me? dit gebed na mij zeggen? Say, Father, En zeg, Vader, today vandaag, I accept Jesus ik aanvaard Jezus as my Lord als mijn Heer and my Savior. en mijn redder. I declare he died for me Ik verklaar dat hij that I gestorven may is voor have mij, life dat ik leven mag and hebben. life in En abundance. leven in overvloed. Today, Vandaag. write my name in the book of life. Schrijf mijn naam in het boek des May I levens. become the salt of the earth Mag ik het zout van de wereld as worden? promised in your word. Zoals je belooft in je In woord. Jesus' name I pray. In Jezus' naam heb ik gebeden. Amen. Amen. Now, somebody will ask, Iemand zal vragen, is it all it takes? is het alles? Yes, it is. Ja, het is. The Bible says, with the mouth you confess, with the heart you believe, and you're saved. De Bijbel zegt, met uw mond zegt u het, met uw hart gelooft het en het is zo. All the thief on the cross did Wat de dief op het was kruis heeft gedaan, one sentence he made. was één vonnis He die hij said, gemaakt Lord, heeft. remember me Herinner mij, when you come to your kingdom. wanneer je naar uw koninkrijk That was komt. his salvation prayer. Dat was een reddingsgebed. Welcome to the kingdom of God. Welkom tot de Now you koninkrijk have van become a God. salt. Nu bent u het zout You geworden. can now change U situations. kan nu veranderingen It doesn't maken. matter how long you have been a salt. Het maakt niet uit hoe lang u het zout Salt bent. is salt. Zout is zout. Today you're in a new cruise. Vandaag bent u een nieuwe You're schaal. going to go into the Jericho of your family. We gaan de Jericho The worden van de Jericho of familie. your life. De Jericho van uw And with the leven. word of God En met het today, woord van God vandaag, everything will change. alles zal veranderen. Today I come with the power to break barrenness. Vandaag kom ik met de kracht om onvruchtbaarheid te God told me breken. today. God heeft mij He verteld said, my vandaag. son, Hij zei, mijn zoon, everything you will speak on the altar alles wat u spreekt op het altaar, that has to do with barrenness. dat te maken heeft met I will onvruchtbaarheid, grant it. ik zal het And verlenen. he said, whatever you say according to my word today, En wat u ook zegt volgens mijn woord vandaag, I will grant it. ik zal het verlenen. So if you have faith Dus als u geloof and you heeft believe in what I've said en u gelooft in wat ik zeg, that agrees with the word of God, dat akkoord gaat met het woord can van I God, pray with you kan now? ik bidden met jou nu. Can I pray with you? Kan ik bidden met jou nu. I'm praying according to scripture. Ik ga bidden volgens So geschriften. open your Bibles. Dus open uw Bijbel. Jeremiah 31, Jeremia verse 31, 29. vers 29. Somebody's life is about to change. Iemands leven zal Please, can veranderen. you share? Alsjeblieft Can deel. you invite your Kan u friends? uw vrienden Tell them uitnodigen. somebody's life is about to Vertel hen, change. iemands leven zal My veranderen. wife is, your life is about to get to another level. Mijn vrouw, uw leven zal Your tot een life ander is niveau about to gaan. get to another level. Mijn leven zal tot een ander niveau Ledosu gaan. bakama letushi pakare teyala. Kelly, you will never be the same again. Ik zal nooit meer dezelfde Today, zijn. you will Vandaag. see the power of God. Ik zal de kracht van God zien. Lebaso bana badushke brana. You know, I remember the first day you came to, the time you came to church for the first time. You were skeptical when I laid my hands on people were falling down. You are looking at me. You said, "Ah, what is wrong with this man?" Till the day the power hits you. Now you are my interpreter. Today you are about to experience another phase of life. Labaso toma lishike mala supi mataha. In the name of Jesus. In de naam van Jeremiah Jezus. 31:29. Let's move Jeremia quick. 31, 29. In those days they shall say no more. In deze The dagen zullen fathers we have niet meer eaten zeggen. sour grape, and the children's teeth are set on edge. This is the season. Dit is het seizoen. Let us look at Ezekiel 18:20. Please Laten wij take note kijken of naar these two Ezekiel scriptures. 18:20. Ezekiel 18:20. Ezekiel He says, "The soul 18:20. that sinneth shall die. It shall die." He says, "The son shall not bear the iniquity of the father, neither shall the father bear the iniquity of the son." He said, "The righteousness of the righteous shall be upon him, and the wickedness of the wicked shall be upon him." Now,
By the oracle of these two scriptures, Door het orakel van deze twee geschriften, we invoke the word of God we into gaan het play. woord van God erin betrekken. And we declare. En wij And I verklaren. want you to repeat after En ik me. wil dat u herhaalt naar Say, mij. Father. Zeg, Vader, Today, vandaag, I approach your throne of ik grace. ga uw troon van gratie And I benaderen. present these two scriptures to En ik ga you. deze twee geschriften tot u presenteren. One says Eén zegt that I shall not suffer for the sin of my father. dat ik niet zal lijden voor de zonde van mijn Father, from vader. today, Vader, vanaf I vandaag, refuse to pay for the sins of ik my weiger om father. te betalen voor de zonde van mijn vader. Let your mercy today Laat uw genade vandaag pass a judgment in my favor. een oordeel plaatsen in mijn voordeel. Vandaag, By the reason of the oracle of your bij de word, reden van het orakel van jouw woord, which does not fail. wat niet valt. You say your word is forever U established hebt forever. gezegd dat uw woord voor altijd tot stand Therefore houdt. today, my Daarom Father, vandaag, mijn I vader, receive ik ontvang eternal deliverance. eeuwige I bevrijding. receive Ik ontvang deliverance from curses. bevrijding van I vloeken. shall not pay for the sins of my Ik zal parents. niet betalen voor de zonde van mijn According vader. to your word. Ik kom tot, Now tot begin uw to woord. pray, begin to Begin te bidden, declare. begin te Rabasoko verklaren. malabashenke makata. Every sin the one able had committed, every sin my father had committed, and that had brought a curse upon my head, every sin my ancestors had committed that had brought a curse upon my head, I refuse to carry it. I refuse to suffer for it, because it is written, the son shall not pay for the sin of his father. No longer shall it be said that the fathers have eaten sour grape and the children sit at certain edge. I take the scripture, I take the mystery of the scripture, I invoke it, Lord. I invoke the scripture. It's an oracle. I bring it to you, my God. I bring it to you. I present my case before your court. Rule in my favor, oh God. Jesus, stand with me. Lebosi bakata. You are my advocate. I bring the word to the Father. Speak for me. Today, I put an end to generational curse that comes from the lineage of my fathers or the lineage of my mothers. From today, I am free. I declare my freedom. May you declare your freedom now. Begin to declare your freedom. Begin to declare your freedom. Ilisi bamasu bemika tayala. Invoke the oracle of the word. Quick, quick, quick. Invoke it now. Invoke the oracle of the word. Invoke the oracle of the word. Invoke the oracle of the word. It is the word of God. Lesiba kamasi bakete lebosu bakata. Leboshi kana. Is the oracle of Jeremiah. The oracle of Ezekiel. From the throne of grace. Invoke it to your family. You shall not suffer. You shall not die. Barrenness is broken. Is that a cause of barrenness? It is broken in the name of Jesus. Lebosu kamashi teriada. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam. How many of you bidden. believe in this? Hoeveel van jullie geloven in dit? What we have just done. Wat wij net That's gedaan prayer hebben. number 1. We have 4 prayers. Dat is gebed nummer 1. Wij hebben 4 We have just gebeden. come to the throne of grace. Wij komen tot de troon van gratie. We have come to the throne of grace. Wij zijn gekomen tot de troon We van have come to gratie. receive mercy. Wij zijn gekomen om In the genade time te of need. ontvangen. In een There tijd is van need nood. now. Er is nood We nu. have brought the oracle of the word. We hebben de orakel van het woord The gebracht. oracle of Ezekiel. De orakel van The oracle Ezekiel. of Jeremiah. De orakel van Is the word of Jeremia. God. Het is het woord We van have God. brought them to the king. We hebben het gebracht naar That de sits in the koning. council of the gods. Dat zit in het kasteel van And de the king geesten. this night En de koning deze has nacht passed a judgment heeft een oordeel and gezet. say En zegt, no one should ever touch Pastor Mike again. niemand zal Kelly No nog one should ever aanraken. touch you. Niemand zal u nog Every demons aanraken. that are signed to carry out a curse Elke against demonen die you. een vloek willen zetten tot Today, jou. embargo has Vandaag, been placed upon them. het zal tot hen geplaatst worden. They have no more authority. Zij hebben geen autoriteit Say meer. I am free. Zeg, ik ben vrij. Say I am free. Zeg, ik ben vrij. In the name of Jesus. In de naam van Jezus. Prayer point number 2. Gebedspunt nummer Father, 2. peradventure my case are not my points are not sufficient. Als mijn punten May niet I voldoende bring you mogen zijn, another oracle of your word? mag ik dan een ander orakel van het John woord 1 brengen? verse 12. Johannes 1 John vers 1 verse 12. 12. Johannes 1 vers Please, 12. I might take some extra 5 minutes today. Please pardon me. Ik ga extra 5 minuten nemen, pardon. For what is time for me Voor wat tijd is if voor I mij? will remain in suffering? Als ik blijf in lijden. John 1:12. Johannes He says, but 1:12. as many as receive him, to them gave he the power to become the sons of God. And even to them that believe in his name.
There is a promise. Er is een belofte. There's an oracle of the word of Er is God een orakel van het woord van God. by the Apostle John, by the power of the Holy Ghost, Door de apostel that gave a Johannes, promise die een belofte heeft gegeven. that says, Dat zegt, I am now a salt. ik ben nu I het am now zout. a son of God. Ik ben nu de zoon van God. So repeat after me if you believe Dus in it. herhaal naar mij als u het gelooft. If you want to invoke this scripture, believe, Als follow u me. dit geschrift wilt Say, toepassen, Father. zeg Vader, Your word tells me uw woord vertelt that mij I'm a son dat ik een zoon ben through Jesus door Christ. Jezus Christus. And you are my father. En u bent mijn And vader. you are my father. En u bent mijn As vader. my father, Als mijn I vader, ask of you today, ik vraag van u vandaag, overrule and overregeer nullify en maak every kennis, curse elke vloek following me. die mij In volgt, Jesus' name. in Jezus' Begin to naam. pray. Begin La te ba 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 bidden. ba ra ba ra ba ra ba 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 ba. You are my father, you are my God. I am a son. There is an oracle that promises me. Therefore, I come before you, my father. I ask of you today, in the name of Jesus, I ask of you, my father, today. Please rule in the court of the gods. Rule before the spirits that move in the universe. Rule before them and nullify every curse running in my life, every curse running in your life. Tell your Father in heaven. Tell him to, as he sits as a judge, let him overrule. When God overrules, his judgment is the judgment of the Supreme Court. He's both the Supreme Court and he's both the president. So he can overrule, he can nullify, he can sign an executive order in heaven for you today. Therefore, today, God is signing an executive order for somebody in the name of Jesus. Lebaso pamaro kote reba soto kakakakata rekeba suke malaba soto maliteli lebosu kamashi ke barikete rimasu tama jekeba koto sipare makoto riba yekeba su masike malaba sote mashike bakate riboska in the name of Jesus. Today, Vandaag, our Father has ruled. onze Vader heeft geregeerd. Our Father has nullified. Onze Vader heeft The herkend curse is running in your life. de vloeken die er in uw Accept leven it zijn. Aanvaard and het be free. en wees In vrij. Jesus' name we In pray. Jezus' naam hebben wij Let's take the gebeden. next one. Laten wij volgende punt Galatians nemen. 3:13. Galaten 3 vers We 13. unearth the mystery of the oracle of Galatians 3:13. Je gaat de orakel van het Galaten 3 He vers said, 13 zien. Christ hath redeemed us. It's past tense. Christ has redeemed us from the curse of the law. Be made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangeth on the tree. Vloek is iedereen die hangt aan de paal. Therefore we come to you, O Father. Daarom komen wij tot jou, o Vader. Say, Father. Zeg Vader. Can you say, Father? Kan u zeggen, Vader? We come as your children. Wij komen als uw kinderen. There's a promise of redemption. Er is een belofte van redding. Your son Jesus, Wanneer uw zoon he Jezus, is here, he's our advocate, hij is hier, hij is onze advocaat. has told us that we'll be redeemed. Heeft ons verteld dat wij From zouden the curse gered of the worden law. van de vloeken van de He has wet. become a curse for us. Hij is een vloek voor ons Today, geworden. oh merciful Vandaag, Father, o genadevolle I Vader, claim my redemption. ik ga mijn redding nemen. Redemption from the curse of the law. Redding van de vloek van de Heer. In the name of Jesus. In de naam van Jezus. Every redemption that is entitled to me, Elke redding die tot mij betiteld I is, possess them. ik bezit Now ze. begin to possess. Begin ze te It is bezitten. your right. Het is uw recht. My Father. Mijn Vader. It is my right. Het is mijn By recht. the constitution of heaven. Bij de constitutie By van de the hemel. constitution of heaven. Bij de constitutie van de Father, you will hemel. not break the constitution. Vader, u gaat deze niet I breken. invoke the constitution Ik ga deze before constitutie your throne, oh intrekken God, voor uw troon, o God. that I have been redeemed Dat ik ben from verlost the curse of the law. van de vloek van de Every Heer. curse of the law Elke vloek van de that's Heer upon my life. dat op mijn leven is. Today, my Vandaag, Father, mijn Vader, break them. breek ze. Break them. Breek ze. Cancel them. Verwijder Nullify ze. them. Ga ze In the herkennen. name of Jesus. In de naam van Jezus. I am free. Ik ben I am vrij. free. Ik ben vrij. La ba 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 ba. Can somebody write down? Kan Say I iemand am free. neerschrijven? Ik ben I am vrij. redeemed. I am ben redeemed. vrij. Ik ben I am verlost. redeemed. I claim it. Ik neem het. Satan, have you not heard? Satan, heb There's je an het niet executive gehoord? order in heaven. Er is een There's an executive order in heaven. Er is een Leave kracht in de me hemel. alone. Laat mij I am alleen. redeemed. Ik ben Don't verlost. accuse me anymore. Ga mij niet meer I am beschuldigen. redeemed Ik ben from the verlost. curse of the law. Van de vloek van I de am Heer. redeemed Ik ben from verlost. the curse of the Van de law. vloek van de I am Heer. redeemed. Ik ben verlost. So leave me alone. Dus laat mij Let me alleen. enjoy Laat mij the verheugen. fullness of heaven De on earth. volledigheid van de Let me hemel op de enjoy aarde. Laat the mij fullness of verheugen. heaven on De earth. volledigheid van de hemel op de aarde. Leketekele masubakata. Yeke bakata rabakata kata. Yeke kakakata kata kata. Yeke shika baba baba baba. Zinde kamarabush. My wife, please come. Let's do this.
Labuso Branaya. Kanushto Brenike Masupa Malete Masabande. I blind every eye. Ik blind elk Every oog. third eye Elk oog that is looking at us. dat kijkt naar ons. Trying to cause a conflict Die in the probeert een spirit. conflict te zetten in de We geest. command you to be blind in Wij Jesus' bevelen name. u om blind te worden in Jezus' Amen. naam. Amen. Everyone that does incantation, Iedereen die incantatie doet, who is doing divination against this service, die waarzeggerij doet tegen deze I dienst. declare you mad. Ik verklaar u, Because the Bible says, want de Bijbel zegt, He maketh diviners hij mad. heeft de goddelijk als slecht I gemaakt. invoke the oracle of the Ik ga het scripture, orakel van het geschrift and I voortbrengen. declare you mad, En ik verklaar u gek, except you repent. tenzij u berouw In toont. Jesus' name. In Jezus' naam. Finally, Ten slotte, 2 Corinthians 5, 2 Korintiërs 5, verse 17. vers 17. 2 Corinthians 5. 2 Korintiërs Vers 5, 17. vers 17. Therefore, if any man be in Christ, Daarom als een man in Christus is, he is a new creature. hij is een nieuwe creatie. All things are passed away. Alle oude dingen zijn weg. Behold, all things have become new. Aanschouw, nieuwe dingen zijn nieuw geworden. All things have become new. Oude dingen zijn nieuw geworden. So we now come as new creatures. Dus wij komen nu als nieuwe creaties. We are no longer bound by the curse of the old. Wij zijn niet meer vastgebonden op de vervloekingen Where van de devils are oude. looking for Boma, Wanneer de demonen they gaan won't find kijken Boma. naar Boma, ze zullen Because ze niet heaven has vinden. given you a new name. Want de hemel heeft u een nieuwe naam When the gegeven. devils are looking for me, Want wanneer de duivels kijken whichever naar name they mij, type in their database, they can't find me. wat ze ook zullen tippen daar, ze zullen het niet Because vinden. I am a new creature. Want ik ben een nieuwe All creatie. things are passed away. Oude dingen zijn The weg. offense of my ancestors have De passed. beledigingen van mijn I voorvaders zijn cannot be weg. found in them. Ik kan er niet meer gevonden worden. Hallelujah. Halleluja. So can you put your hand with me today? Kan u uw hand bij mij We want to zetten? seal this Wij willen dit deliverance for you zegelen. Bevrijding vandaag. by the oracle of agreement. Bij het orakel van akkoord As we gaan. invoke the spirit behind the word of God. Als wij de geest van de God gaan betrekken. 2 Corinthians 5:17. 2 Korintiërs 5, So I 17. want to say, Father, Zeg vader, I am now a new creature ik ben nu een nieuwe creatie. in Jesus Christ. In Jezus Christus. All things are passed away. Oude dingen zijn weg. We stand on the word of God Wij staan op het woord van God. and we refuse to accept En wij weigeren te the aanvaarden curse of the old creature, de vloeken van de oude creaties. the curse of the old man. De vloeken van de oude We mensen. are free Wij zijn vrij. now, Nu. completely free. Compleet In the name vrij. of Jesus. In de naam van Now begin Jezus. to pray for your life. Begin te bidden voor uw leven. Malababarabariketi ilima sarabakorokoto. Beliba sorobokori katarabasikete. Marabakoso kereba karabakarabarabagada. Marabakarabarabarabakatarabakaso kereba. Sekeleba korobokori bakaraba. Amen. Lord, He said God that zegt, whoever the Son of God is set free wie de Yes. Zoon van God heeft vrijgezet, is free indeed. Yes. hij is vrij Therefore, inderdaad. Father, I declare and I Daarom, declare. vader, Yes. ik verklaar en ik zeg, Everyone watching on the line iedereen today, die Yes. ons online bekijkt they vandaag, are free and they are free indeed. wij Yes. zijn vrij en In inderdaad the vrij. name of In Jesus. de naam van Amen. Jezus. They are free and they are free indeed. Zij zijn Amen. vrij en In vrij the mighty inderdaad. name of In de Jesus. machtige Amen. naam van In Jezus. Jesus' name we have In prayed. Jezus' naam Amen. hebben wij gebeden. Amen. Amen. Praise the Amen. Lord. Carry Mama say. We need to sing a victory song in your house. Everybody in your home, sing a victory song. Ga een overwinningslied zingen in uw Those huis. of you that believe it, Degenen die het geloven. those of you that agree with us, Degenen die akkoord gaan met what ons. we did today, Wat wij gedaan hebben we vandaag. went to the throne room of God. Wij gingen naar de troon van God. We asked God to summon all the gods Wij vroegen aan God om de andere goden te and let him verzoenen. sit in judgment En laat hem zitten in oordeel. and then pass a judgment. En dan gaan oordeel vellen. So we brought our case Dus before wij him. brachten onze zaak voor We hem. brought the mysteries of the oracle of God in his scripture. Wij brachten de mysteries van de orakel van God in And geschrift. that's the constitution of heaven. En dat is de constitutie van de We hemel. presented them to him. Wij hebben het gepresenteerd tot And hem. then Jesus, our advocate, En dan Jezus, onze advocaat, was speaking for us was aan het spreken by voor the reason of ons. the word. Door de reden van het The woord. Father has no option De Vader heeft geen optie but to
rule. maar om te And the regeren. judgment is this. En het oordeel is That deze. whosoever has believed in this Dat wie dan ook er in dit geloofd heeft, is set free is vrijgezet from every generational van curse. elke In generatievloek. the name of Jesus. In de naam van May we Jezus. stretch forth our hands. Mogen wij onze handen As you uitstrekken. agree with us Als u today. akkoord gaat met ons Let it be vandaag. so for you. Laat het zo zijn voor As you jou. agree with us Als u today. akkoord gaat met ons vandaag. Barrenness is removed. Onvruchtbaarheid is Death is verwijderd. removed. Dood is verwijderd. Sick patterns and circles of unrighteousness is removed. Patronen en cirkels van rechtvaardigheid is verwijderd. Drugs are broken from you. Drugs is gebroken van jou. Alcoholism broken from you. Alcohol is gebroken van jou. If you have been barren, you begin to have children now. Als u onvruchtbaar bent, u begint kinderen te krijgen nu. Every embargo placed by satanic agents or words of men are broken now in Jesus. Elke embargo gestuurd door Satan of gezegd door de mensen, het is gebroken in Jezus' naam. Congratulations. Gefeliciteerd. In Jesus' name. In Jezus' naam.